Onder de Elingslaan in Burgum heeft een grote brandwest in een grijfkistenfabriek. De eigenaar van het bedrijf rekken verwoenen dat er bezocht het vuur te blussen. Ik zijn broer moest behandelen worden. Meerdere korpsen die dwaalden het vuur te bestrijden. Vanwege de reekontwikkeling moesten omwoners dwarren en ruten dicht houden om alvoeren waar het zijn brandmeester doen. Bouwbedrijf VDM-woningen in Droegeham het uitstel van betaling onvregen. Dat de directie van het bedrijf bevestigen. De werk is aan 140 mensen bij VDM, dat vooral bekend is van de houtskeletwenten. De surseance van betaling wordt niet elke dag nieuw het uitsprutsen. Horecaondernemers in Zuidwest-Friesland werden dupeerd door het besluit van de gemeente om meer horecaactiviteiten te steken in dwarpshuizen en sportkantines. Horeca Nederland verwachtte dat een kwart van de dwarpscafés failliet zal. Ze hebben al last van de crisis en de oneerlijke concurrentie door subsidieerde instellingen zit de nekslag voor een soort ondernemers. Joen en vannacht Rijn, maar eerst plaatselijk kans op IJssel. Er zit een stormheftige zuideerste wind en het wordt een graad 1. Morgen is het Rijnwetter, middags weer het droog en dan komt de zinnen erbij. Temperatuur dan 4 graden en de zuidenwind is hut.